Hallo bij een nieuwe aflevering. Ik ben op zoek gegaan. Ik was het even helemaal zat daar bij die tempel. Met de nether en de bouw en van alles en nog wat. En ik ben eerst naar het westen vertrokken, toen naar het noorden. Toen startte ik ook daar op de oceaan. En nu ben ik overgestoken naar een eilandje. En het ziet eruit als plains. Dus ik had eigenlijk gehoopt om hier desert of iets anders aan te treffen. Bijvoorbeeld jungle. Maar ja, zit er niet in. Ik zie nog helemaal niks. Maar goed, ik ga hier verder op onderzoek uit. En dan... zie ik wel weer verder. Ik had dus een bootje gemaakt en die... ja goed. Die stokken die... ben ik inmiddels... want die boot ben ik kwijt. En die stokken die zijn dus van de boot over. Die planken... nou, die ben ik gewoon kwijt. En nou ben ik eigenlijk best wel een beetje benieuwd wat dit dan voor land is. Ik ben al steeds een beetje verkouden, dus excuses voor het gesnif allemaal. Dat daar is gewoon riet. Het vult nu pas aan. Ik vind het echt heel apart dat alles wat me in het begin zo enthousiast maakte over rivier. Het is bijna alleen maar rivier. Wat ik tegenkom. Of extreme hills. Nou, dat is in ieder geval de rand van het eiland. Goed, nergens paarden. Ik heb ook geen zadel meegenomen natuurlijk. Ik verwacht ook helemaal niet meer dat ik paarden tegenkom. Ik heb al een keer eerder zo'n ronde gemaakt. En toen kwam ik op mijn grote verrassing een hond tegen. Die heb ik gelijk daarna weer verdwenen, maar ik had geen bot. Dus ach. Dit is gewoon even weer kippen. Het is een eilandje, lijkt het, waar ik een beetje overheen dwaal. En ik zou bijna zeggen niks speciaals. Nou pas krijgen we te zien wat hier achter is. Een stone beach, denk ik. Daar hebben we weer wat bossen. Het ziet eruit als gewoon hout, dus niks bijzonders. Ik wilde graag wat cocoa beans hebben uit de jungle. En misschien een kat, maar die kat heeft nu ook niet zoveel zin, want ik geloof niet eens dat ik vis bij me heb. Ik heb in ieder geval geen hengel bij me. Maar dan weet ik in ieder geval waar de jungle is, dus dat scheelt dan wel weer. Maar het ziet er naar uit dat ik ook hier geen jungle ga vinden. Een hele hoge spruceboom. Ik ga gewoon maar deze kant op. En je ziet het wel, hij loopt gewoon alweer helemaal niet soepel. Wat er nou mee te maken heeft met dat hij nieuwe terreinen moet
fijne weer. Of misschien, nou, daar is alweer water. Ja. Dan wil die niet meer langs. Kijk, daar is alweer water. Dat is alweer het eind. Het eiland, denk ik. Er hangen wat bomen in de lucht. Die zullen straks wel op land terechtkomen. Ja, we gaan zo. En dan hebben we toch geen eind van het eiland. Hier is een heleboel klei in. Daar heb ik op het moment niks aan. Behalve natuurlijk als ik hier een basis op zet. Maar ja, dan moet er wel iets meer zijn, want het is overal rivier. Op dit moment. Waarom die op een gegeven moment gewoon ophoudt met lekker lopen, ik weet het niet. Kan ook door het opnemen komen natuurlijk. Dus, nou ja, goed. Mocht ik iets anders tegenkomen dan plains en bomen en extreme hills, dan neem ik wel weer opnieuw op. En dan kom ik bij jullie terug. Nou, ik ben nu hier. Ik heb gewoon de rivier gevolgd waar ik net afscheid van jullie gaf. En ik heb echt het gevoel dat ik ontzettend dicht bij huis ben. Dus ik ga zo meteen gewoon nog even wat klei scheppen. Ik zet mijn bedje neer. De bloemetjes kunnen er wel even uit. En dan kan ik straks lekker slapen. Even kijken, waar is het oosten? Nou. Zie, dat ziet er naar uit dat het daar donker gaat worden. Dus dan zet ik hem hier neer. Zo. En dan die komt toch in. Dan kan ik net zo goed wat klei meenemen. Hop. Het gevoel dat het dat ik zowat om de hoek ben. Echt, je ziet het wel. Zodra ik ga opnemen, dan wil de machine niet meer. Heb ik hier tegen me zegt van hallo? We hebben genoeg van dit. Nou ja, goed. Gek genoeg. Duurt het ook ons. Wat is dit? Weer een losse bloem. Die was er net nog niet. Dus, nou. Dan ga ik de klei maar eens even weer omzetten. Oh, ik doe iets fout. 16, 17, 17. Oh ja, wat was dat bloemetje nou? Oh ja, lilac. Dat is niet echt iets bijzonders of zo. Kan het wil niet donker worden? Wat krijgen we nou dan? Oh, de zon gaat nou daaronder. Oh, natuurlijk was ik dan nog redelijk vroeg op de dag. Nou ja, goed. De zon gaat onder. Ik ga op mijn bedje staan. En ik laat je nog even meekijken. En ik heb zo het vermoeden dat het volgende punt, dat ik dan gewoon weer thuis ben.
Of in ieder geval een toort zie, de weg naar huis zie. Blijft mooi, hè? Blijft mooi. Oké, okay. Ik kan slapen, welterusten, tot later. Nou, het blijkt dat ik toch een behoorlijk eind van huis af ben. Ik ben nu weer op de plains, op een plains ergens. En weer alleen koeien, schapen. Niet te geloven. Dus, nou, ik ga gewoon nog een tijdje door. En ik pik jullie later weer op. On top of the world, boven op een berg, hier, daar heb je de wolken. Hier dat zo dichtbij, zo hoog zit ik. Zo hoog zit ik, krijg er zelf nog helemaal koud van. Ik zat even zo te kijken en ik dacht van, nou ja, kijk, het ziet er daar redelijk veelbelovend uit. Dat stukje daar vooral, dat ziet er redelijk veelbelovend uit als jungle. Mijn plan is gewoon om daar nog even een kijkje te nemen en dan waarschijnlijk gewoon met een hele grote boog terug naar huis. Dit is natuurlijk wel heel erg steil naar beneden, hè? Dit ziet er wel heel steil uit. Je moet goed opletten. Steeds in gedachten houden dat ik die kant op wil. En dan is dat alweer een steen. Oh, een beetje te ver. Komt omdat hij leggy is. En dan maar hopen dat ik door al die bomen heen hier kom. Want dat ziet er nogal dicht begroeid uit. Ik moest die kant op. Die kant moet ik dus ook op blijven gaan. Globaal. Daar zie ik alweer wat meer. En ja, op hoop van zegen. Zo. Ik heb alweer een hoorn. Ik ben blij dat ik zoveel wortels bij me heb. Hey. En ik heb geen idee hoe ver ik gevorderd ben. Ik dacht dat ik toch al nu al in de buurt zat. Is in ieder geval een hele hoge boom. En dit zal hem ongetwijfeld zijn geweest. En wat hebben we hier? Forest, forest, forest. Of whatever. Maar geen jungle. Ze zeiden dat de jungle extreem moeilijk te vinden was. Nou, dat klopt wel. Want dan denk ik van, oké, okay, dat daar, dat zag er wel weer een beetje fijnachtig uit, hè. Met van die lange slierten en zo. Maar nee. Het zit er weer niet in. Dus... Oké, okay. Een hond. Oeps. Oh, dat ging niet helemaal goed, hè. Maar goed, ik heb een hond. Ik heb een bot.
heb niet meer. Dit is alles wat ik had. Waar is die andere? Ga je mee? Hé. Hey. Jij helpt wel. Zo. Waar ben je nou? Woef. Waar is de woef? Waar ben je? Oh, hij zit vast. Oh, daar ben je. Haha. Je hebt nog een mooie oranje color ook nog. Nou, we gaan hoor. Of in ieder geval iets. Hè? Ja. Super. Ik heb een hond. Ik heb een hond. Mijn derby nou. Daar ben je. Maak hem wel zorgen. Ik dacht al, jongen, waar ben je nou? We zijn bijna thuis. In één keer. Vond ik het spoor weer. En kon een mooi schot overal langs het water heen. En ik kan ook weer fatsoenlijk rennen. Af en toe een hapering dan, maar het blijkt me toch moeite met het genereren van nieuw terrein. En we hebben ons hondje. Ja. Nou, nog een naam. Ik noem hem steeds Derpy. Het had op een paar wortels een heel avontuur. Jongen. Nou, ik ben er blij om dat ik weer thuis ben. Ik ben er echt van blij om ook. Nog een pompoen. Een extra pompoen meegenomen. Ik heb appels. Ik heb het nog klein. Ik heb hier een paar bloemetjes. En ach. Ergens ben ik ook wel weer blij dat ik thuis ben. Ik moet tenminste een beetje over het verdriet heen van 1, 2, 3. Dus we hebben er nu al 3 hier. Serieus? Kom, Derpy. Ja, kom maar. Kom verder. Kom eens even. Oh, jij komt zo. Ah, jij bent zo slimmerlijk. Nou, daar hebben we kip. Ik heb er nu 3 varkens bij, blijkbaar. Ze vinden het hier lekker. Hé, hey, Knorrie. Knorrie, niet naar buiten. Kom. Nee, jullie gaan ook niet naar binnen. Zo, nou. Ik ga eens even wat spullen in de kisten stoppen. En ik ben blij dat ik weer thuis ben. Met al mijn gezellige beestjes. En mijn superhond. Haha, mijn superhond.
Nou, daar ben ik echt blij mee. Mijn derby. Ik zeg tot de volgende keer. Tot een nieuw avontuur. Dag.